Goedemorgen, post. Hey, man. Daar kan ik een lekkere uitsmieter vinden. Een lekkere uitsmieter. Maar ik heb even heel goed nadenken, want we zijn joh het Tuesday. Dan moet je naar de theehuis. Theehuis. Dus dat is hier rugzouwen en dan Ja. op een gegeven moment aan de linkerkant. Die is hier op Tuesday. Vinden we het? Ja. Dankjewel. Oké. Goedemorgen, mevrouw. Goedemorgen. Het theehuis. Oh, is dit het? Oh. Ik heb de zonnebril op, dat is ook het net. Je bent precies op tijd voor de fiets zou staan. Jo. Tegen dank. Ja, oké.